is echt een andere manier van onderzoeken, omdat de vragen gesteld worden door de praktijk. En met elkaar vertalen we dat dan naar, nou, wat moet er dan gebeuren, wat willen we dan hebben in de praktijk en hoe gaan we dat dan onderzoeken? Betrekken van ouders en jongeren, dat is voor ons heel belangrijk. Want nou, zij zijn natuurlijk uiteindelijk degene waar het om gaat. Dus wat we ontwikkelen moet voor hen passen. En dat kan niet zonder hen. Als je de signalen op kan vangen, wat al die jonge boefjes dus kunnen, dan zie je in één oogopslag dat ooit op een dag ik ook zo'n boefje was. Dan zeggen wij, deze guy is duidelijk anders. En vervolgens zeg ik, nee, maar die mensen zijn oké, je kan ze vertrouwen. Ja, ja man, tuurlijk. En dit is het mooie, als ik met mijn jongeren werk, ik zie de man die ze ooit op een dag zijn. Ik zeg dat ook tegen die jongeren. Ik zeg nu misschien hele harde, nare dingen tegen je die je niet wil horen over je moeder of je vader. Maar ik praat niet tegen jou nu. Ik praat tegen de man die jij ooit op een dag bent. En jij weet niet wie die man is, maar ik zie hem nu al. Ervaringsdeskundigen, als ik het heb op de stuurgroep, hebben hun eigen ervaring en eigen blik op nou, het probleem wat we met z'n allen proberen op te lossen. Mensen luisteren naar me. Ja, dat is echt, boem, dat komt binnen, man. Zo, ja. De ontwikkeling die we hebben doorgemaakt is dat we begonnen met vooral de wens om ouders en jongeren te betrekken, maar dat we nog niet zo goed wisten hoe dan. En nu zie je dat ouders en jongeren gelijkwaardig samenwerken in alle lagen van de werkplaats. En ik ben ook niet de enigste. En dat is gewoon, ik ben heel lang, heb ik me alleen gevoeld als ervaringsdeskundige, maar dat is niet meer zo. En de deuren staan open. Het initiatief komt nu bij Zonnew vandaan om daar echt daadwerkelijk een concrete stap in te maken. Het antwoord op de vraag hoe betrek je ouders en jongeren is vooral aan hen zelf vragen wat voor hen een goede manier is. En een tip die mij hielp is, ga maar gewoon beginnen. Als een ervaringsdeskundige de deur open doet met tattoos in zijn bekken en weet ik het veel allemaal, geef je ook een beeld van, hey, wij geven om uw kind, weet je. Sterker nog, uw kind kan hier ooit op een dag nog komen werken ook. En dan practice what you preach is dan echt van de hoogste orde, weet je. Door, ja, dat is wat Zonnew ook doet. Ik zit aan tafel daar en ben er heel blij mee. Gezinsgericht werken, dat is een heel bekend voorbeeld en ook een goed voorbeeld van iets wat we echt hebben bereikt en wat nu overal in Nederland wordt gebruikt. En we zijn ook betrokken geweest bij de ontwikkeling van kleinschalige voorzieningen in het land. Dat zijn een soort alternatieven voor verblijvende instellingen, maar dan juist in de gemeente, dicht bij huis en bij school en bij werk. Dus minder negatieve invloeden, meer positieve invloeden. Daar ben ik ook echt trots op. Tegelijkertijd, hoe meer je bezig bent, hoe meer je ook ziet wat er nog moet gebeuren. En die samenwerking, ja, ik zie gewoon dat meerwaarde heeft. Ik zie een hele goede symbiose tussen juist de boekenwormen en de straatsoldaten. Ik werd altijd uitgekotst voor mijn ervaring. En nu word ik onthaald voor mijn deskundigheid.